Check deze torren, die zijn echt huge. En die wonen hier bij mij in de garage. Willen jullie naar buiten? Ik doe de deur wel open. Niet bokken. Nou, deze Lada die staat alweer een tijdje in de schuur. Ik heb ondertussen het Fiat Panda avontuur naar Nederland gehad. En nu ga ik weer verder met de Lada. En er is iets met de 5e versnelling. En daarom moet ik de tussenbak ertussen uithalen. Maar ik had ook geen krik, want die heb ik in Nederland achtergelaten. En nu had ik dus eerst een nieuwe krik moeten kopen. Dat heb ik gedaan. Dus nu kan ik verder. En ik heb geen idee hoe het moet. Iets met de aandrijven, assen eraf halen. En dan die bak eronderuit krikken. We gaan het zien. En eerst maar eens even de nieuwe krik pakken. Geen krik zonder paardjes. Ik heb er 4. Want dan kan ik namelijk de hele auto optillen. En dan kan ik er onder de hele auto makkelijker bij. Kijk, de krik kan 3 ton hebben. Deze paaltjes kunnen 3 ton per stuk. Ik heb even wat wiggetjes onder de krik gelegd. Omdat het hier een beetje afloopt. Niet dat die krik zo gaat rollen. Ik leg ook even wiggetjes onder de voorbanden. Kijk, daar staat ook nog een leuk projectje. Nog even de gaskabel vervangen. Wordt aangewerkt. Rustig laten zakken. Oh, altijd mijn gezeik met de krik. Dat ik hem niet losgedraaid krijg. Jezus. Oh man, I hate it. Oh. Godverdomme. Kan jij deze kant op draaien? Ja. En dit zit los. En dan gaat hij zakken. Ja. En dan moet hij op die paaltjes. Maar probeer, hij gaat niet gelijk doen. Ik zou Flor gelijk wel. Hij vindt de gek komt die dus. Nee joh, dit is niet voor vrouwen. Nee. We hebben een man nodig, zeg maar. Bom dia, Morgana. Olha, eu tenho uma pergunta. Nou, hulptroepen zijn opgeroepen. Ik hoop dat hij hem losgedraaid krijgt. Vinha aqui já incorporado, não? Este veio. Não, fui eu que pus ali. Mas é uma roda, Morgana. É isso mesmo, Ele tem que é uma estar roda porque está apressado aqui, não é? Isto tem que ter aqui um sistema para arriar. Não roda porque eu apertei demais? Não. Eu apertei isso agora, com força. Foi. Sim, talvez tira essa coisa totalmente e vemos como é que é o sistema lá dentro, não é? Estás a ver? Então, mas deixa-me ver. Espera. Estava apertado demais, talvez não estava a deixar rodar. Fundo agora desapertar. Ok. Agora também está no sítio. Então, roda. Está leve. Já ficou? Dá. Pronto, eu tenho que se faz força aqui. Queres que eu experimente para ver se consigo? Pois, pronto, agora consigo. Vai. Cuidado. Vai. Volgens mij moet ik beginnen met hier de knopjes van de versnellingen eraf halen. Want die gaan er mee uit. 1, 2. Kom maar spin, mama.
Ik kan dus mijn veiligheidsglazen niet vinden, dus ik heb nu maar mijn zonnebril op. Dus ik zie geen ruk. Even een lichtje aan. Koekoek. Jongen, waarom valt alles uit mijn zak? Waar is mijn muts nou weer? Wat een gedoe. Oh ja. Mama, ik wil wel licht bij jou maken. Nee, hoeft niet. Blijf maar daar. Ik ben heel lief voor jou. Ik moet markeren waar de tussenbak en hoe die zat. Maar ik heb geen idee wat ik moet markeren. Dus ik markeer gewoon alles. Deze heeft de benedenstand. De midden en de bovenste. Hij moet in de middelste. Deze heeft ook... Even kijken. Midden, achter, voor, achter. Ik doe die ook maar in het midden. En deze ook in zijn vrij. Zo. Nu dat ik alles in zijn vrij heb gezet, kan ik ook dit soort onderdelen bewegen. Dan kan ik het mooi even inspuiten. Deze moet los van de as. Dan moet die los daar, richting de donut. En dan moet deze hier los naar de achteras. En dan is die los. Oké, die gaat los. Maar ik ga hier wel nieuwe boutjes opzetten. Want echt hoe deze eruit zien. Gewoon je worst nightmare. Hoppa. Yes. Leuk. Oh, die heeft één zo'n platte kant. Hier. Zullen ze het allemaal hebben? Oh ja, met die platte kant zit hij hier tegen de binnenkant. Oké, akkoord. Ik krijg dit ding niet geroteerd bij de tussenbak, dus ik maak eerst de achterkant los. Kijken of ik hem dan kan roteren aan de voorkant. Niks, ik praat tegen de camera. Oh, ik rol mezelf weg terwijl ik kracht zet. Oh, ken je dat ook? Dat je onder de auto ligt en dat je moet plassen? Als een malle. Gebruik je als brandstof je plas. Oh, wacht. Is dat de verkeerde kant op? Ja. Ik zet hem vaster. Ik moet hem losser. Jezus. Is dat een leuke trekker? Heel grappig is hè, mama? Een klein takketje. Oké. Dus deze 4 moeten eraf. En dan ga ik kijken of ik deze vrij kan ronddraaien om bij deze laatste 4 te kunnen. Tá atrasado, é? Nou, dat doet bij. Não pensa, não tô lá. Ah, meu Deus. Trabalhar era pai. Boa tarde. Hey. Oh, wat eng Mo, dat je daar zit. Dat vind ik zo eng. Ja, niet aan de auto zitten. Ja. Nee, ik heb wel lekker geplast. Oh. Ik moet ook plassen. Waarom heb je niet voor mij geplast? Ik zie je gelopen gegaan van mensen. Ik hoef me niet alleen te voelen. Kan je even een schroevendraaier geven, alsjeblieft, liefje? Nu een streepje of een plusje? Een streepje. Een mini of een plusje? Een minnetje. Hier. Dank je, schat. Er past een minietje overal in, hè? Overal? Ja, dus als je een plusje wil aandraaien, dan kan je ook gewoon een minietje gebruiken. Mhm. Maar met een plusje heb je wel meer grip. Ja. Zo. Laatste hier. Ben je dan ook klaar met de auto? Nee. Oh. Dan heb ik 4 boutjes los. Oh, ik dacht... Zit dit nu los? Ben je nu klaar? Oh nee, dat zit helemaal niet zo los. Maar ik
Ik moet ontzettend plassen, zou ik je zeggen. Ik moet echt nu gaan plassen, anders pies ik in mijn broek. Ah, mijn zonnebril niet op. Gelijk shit in mijn oog. Met een steeksleutel, met een remslangsleutel die ik dicht hou met een griptang. En dat ik hier dan nog weer aan kan trekken, zo. Dan moet ik toch die hoek wel kunnen maken. Kom op, hé. Het ding is namelijk, als ik het nu niet loskrijg, dan heb ik volgende keer nog hetzelfde probleem. Misschien heb ik 1 tool te veel. Deze haal ik eraf. Nou, ik ga gewoon opzoeken hoe je de drive shaft kan draaien. Dat lukt me niet. Ik heb me bedacht. Ik ga helemaal niet de tussenbak ertussen uithalen. Want ik hoorde ook van de Lada Daru app dat je dan ook veel meer trillingen weer terug kan krijgen als je hem niet goed terugzet. Ja, ik denk ja, de 5e versnelling doet het nu niet. Maar goed, hoe vaak ga ik die nog gebruiken? En ik wilde eigenlijk gewoon wel... Ik wil gewoon rijden met de Lada. En geen gedoe met... eigenlijk gewoon geen gedoe. Dus, ik dacht, ik zet alle boutjes weer vast die ik los heb gehaald. Ik ga gewoon even de remmen bleeden. En dan is het eigenlijk wel mooi. En dan wil ik even de stoelen laten maken. Want die zijn wel echt heel verrot. Zo verrot als dat je hier wel ziet. Nou goed, je weet wel, gewoon een beetje maken en gewoon rijden. En gewoon niet te veel erbij stilstaan bij alles. En ja, gewoon kan wel eeuwig de auto gaan fixen. Maar dan heb ik er ook geen plezier van. Dus dat. Alright.